In deze video lichten wij toe hoe u importcontainers via het MyTerminal platform van ECT kunt volgen. Ga hiervoor met uw muis naar het menu-item Import. Om een container toe te voegen, klikt u op de blauwe knop Add Container. Typ het containernummer in. Door ook de pincode in te vullen, krijgt u meer detailinformatie van de importcontainer te zien. Let op dat u dan beide nummers naast elkaar zet. U kunt ook meerdere containers tegelijkertijd toevoegen, bijvoorbeeld vanuit een Excel-bestand. Kopieer de kolommen en plak deze vervolgens in het hiervoor bedoelde vlak. Klik nu op de blauwe knop. De containers zijn nu zichtbaar in het overzichtsscherm. Dit scherm wordt continu ververst en is gebaseerd op de meest actuele informatie. Per rij ziet u het containernummer en de bijbehorende operator. Op welk schip de container staat of binnenkomt en welke planning daarbij hoort, de containerstatusinformatie, de losplanning van de container met bijbehorende datum en tijd, op welke terminal u de container kunt ophalen en de eventueel door u aangemaakte labels. Hoe u een label kunt toevoegen, leggen wij in een aparte instructievideo aan u uit. Meer gedetailleerde informatie over een container wordt zichtbaar door op een container te klikken. MyTerminal geeft u ook de mogelijkheid om te zoeken, filteren en te sorteren. Zoeken kan bijvoorbeeld op containernummer of objectnaam. Typ hiervoor uw zoekterm in de zoekbalk. Door de knop Filter Your List aan te klikken, kunt u één of meerdere filters aanbrengen op uw lijst van containers. Sorteren doet u door op de gewenste kolom te gaan staan en te klikken op het pijltje naast de naam. Containers die niet meer relevant voor u zijn, kunt u handmatig verwijderen door deze te selecteren en op de Delete-knop te klikken.